En dat er licht is. We gaan nu iets anders, want premier, we kunnen zo meteen nog door. De minister is in de gevarenzone gekomen, onder andere door een filmpje bij Geen Stijl. Laten we even kijken hoe ze zich presenteert in de media. Ja. Moet dat kunnen wat u betreft, een boerka op straat in Nederland? Ja, op straat wel wat mij betreft. Mevrouw Vogelaar, minister Vogelaar moet ik zeggen, kwekt dat Nederland in de toekomst een joods-christelijk islamitische traditie zal kennen. En u toont daarmee, wat mij betreft, aan dat u knettergek bent geworden. Wat u zegt is echt wollig en u zegt eigenlijk niets. En dat zegt u met een hele hoop woorden. En u bent verantwoordelijk en u blijft sussen. Er is iets aan de hand. Ja, ik weet niet. U constateert dat u constateert dat ik blijf sussen. Dat lijkt mij volstrekt onterecht. Ik ga er niet heen. Ik toon geen leiderschap. Nee, dat gaat even. Nee, dat de commissaris zegt het en u zegt de commissaris. Nou ja, maar ik ben niet. Dat gepraat, dat is altijd. Nee. Ja, daarom staat u wat lager in mijn top 100 dan Rita Verdonk. Ik vroeg me namelijk vooral of u dat niet als gênant ervaart dat u als minister een spindokter nodig heeft. Heeft er geen antwoord op? Ik wil er toch wel netjes over praten. Ik denk dat de spindokter zou zeggen nu... Nou, kan je beter, Rutger, even netjes antwoord geven? Dat komt goed over op de Kamer. Dan zien de mensen ook een beetje dat u goed met de media om kan gaan. Dan houdt u gewoon uw mond. U bent toch minister? Ik loop gewoon achter u aan, hoor. Waarom geeft u geen antwoord? Wat is dat voor iets geks? Omdat ik op onbeschofte vragen geen antwoord geef. Het is geen onbeschofte vraag. Dan gaat in de media is het bekend dat u een spindokter heeft. Daar kan u toch gewoon over praten? Toch een onbeschofte vraag? Wat is het nou voor onbeschofte vraag? U bent minister, ik ben journalist en ik vraag u iets over de spindokter. Daar kan u toch gewoon antwoord op geven? En ik beslis wanneer ik wel of niet een antwoord geef. En ik zou graag willen dat dit gesprek nu beëindigd wordt. Ja? Goed, Ton Elias, communicatiedeskundige. Dit filmpje is inmiddels 1 miljoen keer bekeken. Je kunt zeggen, wat maakt het uit? Het heeft niets te maken met haar beleid. Is dat zo? Wat maakt het uit en wat gaat hier fout? Nou, ik vind ten eerste dat zowel Wilders als Van Rooyen, als Kelder, als die Rutger wel een klein beetje meer respect voor hun minister mogen hebben. Dat vind ik echt. Maar ik vind aan de andere kant dat die minister hier in dat laatste stukje ook wel heel weinig doet om dat respect te verdienen. Dan zeg ik het nog heel vriendelijk. Het is natuurlijk heel onhandig en onprofessioneel om dat zo te doen. Kijk, er zit, als je heel goed gekeken hebt, dan zie je dat die Rutger, die verslaggever, zij staat te praten tegen een aantal mensen met een serieus verhaal. En dan staat hij daarnaast en doet hij zo van kwek, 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 kwek. Dat is het moment, vind ik, waarop haar voorlichter... Dus niks spindokter. Een spindokter is iemand die probeert om de pers te beïnvloeden als ergens in het debat iets fout is gegaan of wat dan ook. Nou, u weet dat vanuit Amerika wel hoe dat werkt. Een goede professionele voorlichter gaat dan onmiddellijk naar zo'n minister toe en die zegt, luister, die jongen daar, die gaat jou straks wat lastige vragen stellen over Digista en het feit dat je een spindokter hebt gehuurd. Digista is de man die is ingehuurd door het ministerie. En daar kun je drie dingen mee doen. Je kunt die jongen serieus nemen en dan geef je hem ook serieus antwoord. Dan zeg je bijvoorbeeld, het is nog heel wat moeilijker om mijn beleid over woningen uit te leggen dan ik het vroeger bij de vakbond deed. En daar heb ik een professional bij gevraagd. Nou, dat is het eerste wat je kan doen. Je kan ook zeggen, ik neem hem niet serieus. Prem, seconde. Ik vind het allemaal best. Het andere wat waar je is kan jouw spindochter nu ingreep? Nee, maar kijk, ik kan precies hetzelfde doen. Luister. Ik ben de grootste schreeuwlelijk, Ton. Kijk. Zie hoe gemakkelijk het is. Reageer nu erop. Meneer Huis. Kijk, nee, ja, wat doe je nu? Kijk, ik doe het met twee vingers. Wat doe je nu? Wie grijpt nu in? Weet je, als je wil hebben over onbeschaafd kunnen communiceren... Rutger hier de Zwarte Prim bij Geen Stijl. Leuke site, mijn grote vrienden. Maar kijk, precies dit is het goedkope. En nu heb jij een probleem. Nee, mag ik je vragen, wat nu heeft hij een probleem. Weet je wat het gemeen is? Weet je wat het gemeen is? Je hebt altijd de erecode. Ton Elias weet dat. Kijk, ik hield mijn mond eerst, hij ging door, ik begin dit niet te doen. Hij weet niet wat hij moet doen. Kijk, hij kan nog steeds geen antwoord geven. Wil je het schreeuwlelijk hebben? Het probleem van Vogelaar is, te beschaafd, ze is te netjes. Breng maar een Prem. Ik ben de meest onbeschofte. Nee, maar kijk, hij geeft geen antwoord. Hé, je hebt gefaald. Hallo, VVD-Kamerlid, blablabla. Dat verweet hij. Vogelaar, er werd niet net gegeven. Kijk. Kom nu, je verweet Vogelaar iets. Waar is je mond in? Prem, genoeg. Hey, nee, maar Rutger, nee, hij kan niet. Of we gaan door Vogelaar met alleen afbranden. Nee, of hij brandt Vogelaar af voor iets wat Rutger heeft gedaan. Maar
Oké, meneer Laat me één vraag stellen. Precies hetzelfde. Wat doe je op zo'n moment? Okay. Want Elias geeft geen antwoord. Dat is duidelijk. En hetzelfde wat Rutger heeft gedaan met Vogelaar doe ik nu. En kijk hem nu. Waar is uw spindokter, ik was bezig, Elias? Ik was bezig om antwoord te geven. Oh, maar wat uw Vogelaar ik werd nogal onbeleefd onderbroken. Maar dat gebeurde ook met Vogelaar. Wat wil je ermee zeggen? Wat ik wil zeggen, het is gemakkelijk om van een afstand te zitten en te zeggen... er had moeten worden ingegrepen. Ja. Minister Vogelaar is een beschaafde vrouw. En het probleem in Nederland nu is, en daarom doe ik het ook goed op televisie... ik ben schaamteloos. Alle schaamteloze horken, en daar reken ik mezelf ook toe... en Wilders en Verdonk, die even bla bla schrijven... die trekken de aandacht van de media. En de personen, goed dat gedicht van Gerard van het Drevenzuster... Immaculia, die iedere dag iemand wast in stilte... die komt nooit op tv, maar iedere lul die een weg verspert... die komt op tv. Dat is nog steeds de waarheid. En ik vind het jammer, maar ik heb veel respect voor Ton Elias... dat hij vandaag hier zit. Ja. Een man die ik ken als iemand beschaafd, die nu... Mag ik nu wat zeggen? En nu laatste woord aan Ton Elias. Mag ik één vraag zeggen? Ik zou mezelf overigens, als ik minister Vogelaar was... een prettiger verdediger van mijn beleid wensen dan jij nu deed. Maar wat kan zij doen? Dat is de laatste vraag. Wat kan zij doen in deze situatie? Nu. Heel even snel. Zij had dus ook de jongen kunnen zeggen van... als jij mij belachelijk maakt, dan neem ik jou niet serieus en dan loop ik door. Ja. En ze had een grapje kunnen maken. Ze had gewoon kunnen zeggen... het gaat al stukken beter, zeg. Hij is nog niet begonnen, hoor, die is daar, maar het gaat al stukken beter. Wat kan ze nu doen? Nou, ik denk dat ze eens een keer een lang weekend vrij moet nemen. Langs het strand moet gaan lopen. Een stukje gaan zwemmen. Uitrusten. En zeggen, er zijn een paar dingen niet goed gegaan. Een keer rustig in een praatprogramma gaan zitten. En vervolgens zeggen, ik heb mij voorgenomen... beter mijn beleid uit te leggen en me niet zo te laten opnaaien door allerlei types. Want je moet je namelijk nooit in een televisieuitzending laten opnaaien. Jongens, zeer bedankt. Ik ga meteen door, want we lopen uit. Mag ik nog wat zeggen? Ik ga dat ze hetzelfde voor moet doen en niet moet luisteren naar de Eliassen van deze wereld. En zo al die gekken. 15 miljoen mensen hebben niet gekeken naar het filmpje. Ik garandeer, ik ken de wijken beter dan Elias. Ze wordt op handen gedragen. Zie maar als Vogelaar tussen de echte mensen is... en niet tussen de Haagse kaastolpen en de noven van deze wereld... die alleen uit zijn op sensatie. Vogelaar, ik heb niet op haar gestemd, maar ik wenste dat we mail ministers hadden. Dankjewel. Tijd voor de politieke barometer.